televidente danki pada den sintonia ku CBA pa akeda den sintonia ku CBA ku bo programa favorito di menta Coffee Notizia. Amita ke Carlo bo presa do i manera manusia meeting tres dama hopi interessante tres dama professional ku sa ki kon ta hasi ribran terreno anto avelo se pape kun tres ta tres dama dos di un organizacion turangulu bek no sea un explicacion di organizacion con la lanta pa ki con la lanta e otra organizacion ta future career ku ta word dia dor di Chelain Alexander Wawu of ta Wawu Alexander Alexander Wawu e se nos conoce paso et un cara conosci se conosce in studio in televisión nos tra hopi anya ku ne pero et tra junto ku organizacion turangulu anto nos tinan como invitado de no studio y nos papia en torno e importancia di guía di nos yunan que te studio na Holanda y sigur e prome anya importancia di e guía buscamente cas estudio papel nan come se warlo yenas tur e tipico sa e posso botar mande bo yuga studio anto bo ke pete den bomang Wel, nog steeds papi, ik heb een kusakikonanta hasik bij jullie. Halima, hi. Welkom. Dankjewel. Ik ben heel blij dat je de uitnodiging hebt ontvangen. Ja? Dankjewel. Oké, je bent van Turangulu. Klopt, ik ben van Turangulu. Oké, je krijgt zo de kans om jezelf wat nader te introduceren. Oké. En de organisatie. Chelain. Bondia. Ja, abota di kaskawa. Mita di kaskawa. Abota di future career. Ja, mita di my future career. My future career. Correct. Anto? Bom dia, amta Luciana Gulu, imta di Turangulu. Turangulu. Sì. Ok. Televidente batende, un pari bia e nombre Turangulu, takai, anto my future career. Nós vamos começar com a organização Turangulu, e we gaan jou de kans geven om jouzelf wat nader te introduceren. Okay. De organisatie, wat jullie doen, hoe het ontstaan is, et cetera, et cetera. En dan gaan we gewoon door. Ja. De bedoeling is dat de televisiekijker een goed beeld krijgt van jullie werkzaamheden, de organisatie en de belangrijkheid okay. van het van begeleiden van aanstaande studenten of kandidaat studenten die in Nederland gaan studeren. Nou, een hele goede morgen in ieder geval. Mijn naam is Halima Touran. Ik heb het bedrijf Turangulu samen met Luciana. En wij begeleiden studenten die vanuit de Caribische eilanden naar Nederland toe gaan. En dat doen we op drie manieren. We bieden huisvesting aan, dus we zorgen ervoor dat studenten gehuisvest zijn voordat ze in Nederland zijn. Dat is ons doel. Twee, we bieden buddieschap aan. Dat betekent wanneer de student op Schiphol aankomt, dan begeleiden we de student met de praktische zaken. Denk dan bijvoorbeeld aan gemeentelijke inschrijving, bankrekeningnummer openen, de stadsverkenning bijvoorbeeld. En in die 30 dagen proberen wij de student zo onafhankelijk mogelijk van ons te maken, zodat als wij de student achterlaten na 30 dagen, dat de student dan gewoon verder kan. Nou, daar krijgen de ouders een verslag van. En de derde wat we doen is studenten support. Dus wanneer de student vastloopt op school in Nederland, dan bieden wij begeleiding aan, waardoor de student minimaal binnen 4 jaar haar of zijn diploma behaalt. En u vroeg mij net, hè, hoe is dit bedrijf ontstaan? Ja. Nou, ik en Luciane die studeerden op een hogeschool en ik ga sinds kleins af aan al met Curaçaonaars om. Ik heb iets... Ja, ik weet niet, ik heb zo'n band met die cultuur. Ik vind het zo'n mooie cultuur. Dankjewel. Ja, nou, graag gedaan. Ik vind het zo mooi. Nou, twee voorbeelden wat ik altijd noem is, eigenlijk één voorbeeld waarom ik Curaçaonaars heel geweldig vind, is dat ik van hun heb geleerd dat je gewoon moet lachen, ook al heb je stress. Dus, en dat is zo'n kwaliteit, vind ik. Dat studenten, ouders, ik zie er gewoon hoeveel stress ze ook hebben, ze blijven lachen. En het enige wat ze doen is, ze zitten echt gewoon, of lopen gewoon rechtop. En ze lachen. Nou, dat heb ik in geen één cultuur gezien. En, mag ik heel even daarop reageren? Tuurlijk mag je daarop reageren. Wat Halima net zei, van, je moet altijd rechtop staan en werken. En zo word je ook van klein af opgevoed. Hè? Als je het wordt opgevoed, maar... Meste, sempre mira que mucha lanta, bocaro na lai no sigikana, mundum kaba. Dus het zit helemaal in je cultuur om het zo te doen. En ik denk ook, het is een positieve gedeelte, want
dan zie je ook het leven anders. Wat meer dan bieden otro. Klopt. Bota, bopor, dile ore eco tour situation. Kubini den bo camina. Dus amitaya, bana di tour nos costan con nos ta así, tim bon y tim malo, pero tu un par de cosas, hope it bon, carácter, forma con nos si me de quiere, hope manera halima te pisa, o otro tamé por, copia for in osa. Okay. Pa sobra botanya ku tim bia, tim cultura ya, ore munda cava. Nanti se cupra benta po. Nos no. Dus okay. Is dan een koos op upgrade in ons Britannia, verdad. Halima, je gaat verder? Ja, ik ga verder. En nou, dat is heel leuk, hè, dat dat dan in de cultuur zit. Maar dat heeft mij sinds kleins af aan wel wat geleerd. Nou goed, ik en Luciana die gingen op een gegeven moment met elkaar om. En toen kreeg ik te horen van haar in een gesprek van... Hey, ik ga jaarlijks naar Curaçao toe en ik werf daar studenten voor een hogeschool. Ik zeg, oh leuk. En jullie studeerden op welke school, welke studie? Ik deed op de Haagse Hogeschool maatschappelijk werk. Ja? En Luciana deed op de hogeschool, dus de Haagse Hogeschool... Waar ik ex-docent ben geweest. Oh ja? Ja, klopt. Oh, wat leuk. Jarenlang. Oh, wat leuk. Oké. Okay. Nou, ik deed dus maatschappelijk werk en zij deed cultureel maatschappelijk vorming. Nou, we zijn eigenlijk social workers, ook zo afgestudeerd. Maar ik gaf trainingen en u heeft mij zelf gezien, hè? Ik hou om in een groot publiek te staan. Ik gaf trainingen, maar toen ook aan de Curaçaoenaars. Wat je ook perfect deed, hè? Ja, vond je? Zoals nu ook. Oh, geweldig. Nou, dank u. Dat waardeer ik heel erg. Maar we hadden dus een gesprek. En in dat gesprek, ik vertelde wat ik deed. Ik geef trainingen aan Curaçaoenaars. Zij zei, oh, ik ga naar Curaçao toe en ik werf klanten of studenten voor de Haagse Hogeschool. Maar... we kwamen op een gegeven moment op een punt waarbij ik de problemen zag en zij de problemen zag. En toen dacht ik, hè, maar hoe kan het dat al die problemen gewoon jarenlang hetzelfde zijn en gewoon niet veranderen? Problemen met aanpassen, problemen met huisvesting, problemen met het Nederlands systeem kennen bijvoorbeeld, hè? En toen dacht ik, hè, maar hoe kan dat dan? En toen zei ik tegen Luciana, volgens mij moeten we hier iets echt mee doen, want dat is zo zonde. Ik bedoel, ik weet niet hoeveel kinderen u heeft en Jolijn is ook een moeder, u bent waarschijnlijk ook een vader. En grootvader. En grootvader, nou oké, okay, dus dan heeft hij stappen gemaakt. Maar ik vind dat zo'n grote stap voor kinderen, dat zij vanuit hier... naar Nederland toe vertrekken. En dat is 8000 kilometer verder van je ouders, van je familie, van je cultuur, van je eiland. En dan kom je daar en dan heb je vanaf dag 1 al problemen. Nou, dat zag ik dus. En toen dacht ik, nee, we moeten hier echt iets mee. Nou, we waren student, we gingen zelf gewoon studenten begeleiden. En dat werkte zo goed, dat ik bij mezelf dacht van nee... En Luciana zei het ook meteen van nee, Halima, we moeten hier echt wat mee. De groep is groter dan dat we denken. En zo zijn we eigenlijk begonnen. Okay. Want Luciana en ik geloven er echt heilig in dat iedereen kan bereiken wat ze maar willen. Dat is gewoon echt ons waarom we dit doen. Dus wij geloven er heilig in dat iedereen kan bereiken wat ze maar willen. Zolang ze de juiste mindset hebben, de juiste adviezen, de juiste tools krijgen. En dan... He, als je een focus en een doel hebt en de juiste mindset, kan je dingen behalen. Dus niks is onmogelijk op deze wereld. Alles is je kan alles aanleren. Dus het is heel makkelijk als je kijkt van, hey, van Curaçao ga je naar Nederland toe en je behaalt alles. Maar als jij problemen op de weg meemaakt en dan heb je nog 4 seizoenen. En je komt gewoon in de problemen. En dat stukje willen wij wegnemen. Oké. Dankjewel, met de boelen, met de bijzonderheid, laga etabe kaba hinteren, e conversation di e organisation, bepoor anja di lo qual talima, abisa? Halima, la halima abisa? Si, correcto. Ato explica sun di bödi, pas la mensen e palabra bödi un paribia. Ja, halima abisa, nos tenen ons bezig hoe huisvesting e bödischap e studentensupport, pero awak importante ta orbo tabai hulana, huisvesting e bödischap tabin in picture. Halima mensen tenen sun mes bezig hoe huisvesting, de huisvestingcoördinator binnen het bedrijf, en de amita bödischapcoördinator. Ha, bödischap, ta, wat nu maak ik als bomaatje. Bomaatje hoe vina Schiphol, promeko bo boela, wat sera konosiku ne, e ora bo jega, 30 dia largo eta begeleid bo. Komt dat sera konosiku ne, promeko bo boela? Botanya, e potreat, e un historia di je, via de mail.
abo y e mayor tayem. Ya busa king ta wardabo kabaran schipol. Na buddhiskap, zelfredzaamheid, ta hoop importante pa nos. Di kong, manier ni mabisa, dispe 30 dia, sino ora nos lagabo pa tras, bo mesmi sopo salva bo kurpa. Natuurlijk, bon satu kos, bobo app mi ami mestum bödi, bobo app mi of ya mami semper puntrami un pregunta chiquito si bono ta sala fo. Mane un voorbeeld ta kom de nifika zelfredzaamheid. Ta ordin in staatsverkenning, bo ta splika estudiante eigenlijk komo ta reis de Holanda. Komo ta via. Si, via. Si. Kemen, esi no sta si via mane Google Maps, no ta estudiante train, la que perde también si me este por. Después, el siguiente día, yo tengo que ir a arriba su mes. Ok. Pero también yo estoy súper, un poco llamarme, o sea, vía teléfono, no está sala fue. Pero después, un semana, me forwacho que, hey, vos tenés under the knee. Vos estás dominando. Sí, vos estás dominando. Pero también... Vos salvo vos mes de la comunidad. Vos salvo vos mes. Pero también yo estoy, mané, un studiante chiamami un via, alla bisami, tram gestos, come tram ta, non sono te che non, però na ulana si tine, e ota cuore, chi mi ta pundre studiante, ba waka ba riba Google Maps, chi otro alternativa ting, bisami, ata no, na mi bai waka. Per gespesso mi ta belle studiante si ba sale fo, da bisami, si ma sale fo. Come in, assinam potin ku, mira bodyschap, ku, hey, non sta begeleid bo, na un sistema, ku non sta tene bo man, pero no está bien, porque ahora no se la haga para atrás, para salvar la curva. Ok. Sí. Ese televidente está un tipo de explicación de la organización Turangulu, de dos estudiantes de Haagse Hogeschool que está estudiando social work. Ante durante el estudio, un dinante está begeleid, señora Gulu, juffrouw Gulu, está begeleid que los estudiantes que están en Fekorso, que están en busca de un baico, ante un nombre indescribido que es un problema que está quedando bien. E natural, non ti descrivi che il problema è se non guardo soluzionare e prome 30 dias, o prome anni di studio, di studiante, hopi bia studiante lo por fracassar. Anto, ora non pensa, basta Kiko, nostra, l'anto nos mesma compagnia, e nostra banhasi, e cos aqui, nos mission, basta non ti quere fiel, con tu rende, tu studiante, televidente, boiu, pologra, basta e ting e e juiste mindset nanga bisa e yudami mindset e pensamento corretto basta e tine antonante yuda forme sei a pesar di yuda busca cas pa boyu delanta bon cas bon contract price dan bote bisa razonabel nanta guia boyu tambe pa e por sobrevivi e por yuda sumens de e comunidad europeo, holandês, antes era um método que não tinha, é buddyskap, dus. Não tinha gente que está guiando. E prometo que na Holanda não se acaba de quem está guiando. Antes era conhecido, que ainda não explica, via de internet, e-mail, portrait, boiú está chegando na Schiphol, e guiador está para, guarda boiú, e e guia ta comisa e nan un bonita iniciativa nos mas que conversa con nan pero la nos una chelen di my future career ku ting conocimiento amplio di veterano che ta hopi anya e ta ben e ta ben e ta sa mi ta bon dia tur hende verdad mi ta hopi conosci ka ku papa di nos televidente sa mi ting sa a word ta papa kit mi gersa comisa for di kuma comisa na SSC. Mi tiene un total de seguro 20 años de hacer trabajo aquí. ¿Anto por background de estudio? Anto, mi tiene un estudio en loopbaan begeleider, manier dat we zo horen, een studie in beroepskeuze adviseur. Ese es mi especializado en este enje. Den cual un consejero de cuál tipo de estudio? Un consejero que da donabu e guía quem bota, quem bota por, então, Kiko, lo me por, vai hasi, para bota hasi um escojo consciente. Correto. Ya? Então, é pida que está sendo fundamental na vida de gente, para motivo que te hasta a mim te avisa, nós tur a vir para o mundo aqui para exercer um profissão. Nós não a vir para o mundo aqui para nos sinta quieto. Nós sinta agora que nós tur tem um profissão, então, para laborar.
Anto ese siempre por mes por wak. Quien bota que te pasión pa kiko e di con mi ta hasi e labor e. Anto bane si se mi ta pone un pida masa seca pa se e labor e ta pa bo prójimo. Ja, wat wij allemaal hier doen, ik vind het leuk dat jij ook een beetje kan. Het is heel belangrijk dat je weet wat je kan. Want je komt hier op het aarde, onder andere om iets te doen. Dus de werkzaamheden die je doet, is altijd ook voor anderen. Het is nooit voor jezelf. Ja, wat wij nu op dit moment doen, het is niet voor ons. Het is voor de anderen. Ja? Want ik kooi, dan moet je met passie doen. Ik kooi, moet ik wel zeggen, amor. En de andere momenten die ik heb, is dat ik de andere keer dat ik een feliz in het mundo heb. Ja? En dat zei Ami, die mij voor je gereed, dat elkaar een van onze hoofden is, hij is daar en descubri, kijk wat er qua kuta passionaan, kijk wat er labor kuta en kehaas in het futuro. En dat kan mijn future career te koperen ku Turangulu organisatie. Dat zien we, en dat eigenlijk met op Luciana, Luciana dat was een ex. Een ex. Estudiante de Jeline, que eigenlijk, quanto año? Je zoon aan passen acaba. Sí. Uh-huh. Ya va a estudiar Ulanda. Jeline a regel mi cuestión para mí. Sí. Me han dicho, buen resultado. A ti que se está aquí. Se le dice, bota mira, gente. Ejemplo vivo de un profesional que sabe qué que está haciendo que voy a utilizar. Entonces, a ti se está aquí en ahora. Sí. Su mismo bedrijf, junto con su partner. Sí. De cooperación. Sí. Manera Luciana te piso hopi ayer antes bien corsado bien recuta estudiante anto okay ma comienza tarde para mí mismo dices Luciana vai comienza pensa van wa con los pase coque junto di con en mesa pasa de enter el proceso ya anto mi te piso así que no tengo cosas más créditos o tiene tanto organización en Holanda con lo mi potraco ni pero mi tapisa tiene a mí lo que es un curso de cultura, me que es un curso de, por ejemplo, he hecho un joven llega al lado, no que está aceptable, que llega al lado, empieza a pasar agua, cierra otra calle, más llega al lado, en su momento, ¿no? Que, ok, mi no tapisa que tengo que aceptar, pero me dice, por comprender, ando por guiar, ¿ya? O dice, y mostré, tiene, no. Ma comprendevo per de cultura aqui ta sine che ta bai. No pasa arriba su mes experiencia como un joven estudiante. Nos que tiene una edad más avanzada, ora ku bota papia con joven, bota como se parece manera ta su mama mista papia. Ya? Ando te coi amike pa na experiencia pasa arriba otro joven na mes. To okay, un tiki no sa coach visa tiene que banco misanto no subis e ori no subir e bro. No sti my future career ta comienza ku e preparación aquí na corso. Okay. Anto pa tiku comienza imagina e parte di studi keuze, dus es coge di profesión e ta su si pa vos studia ta sumamente importante. Más que 70% di nos joven dentro di un año ta stop ku estudio. Of te cambia de estudio. Por motivo de un escojo no consciente. Exactamente. 70%. Sí. Yes. Correcto. Correcto. Está casi. Te agenda. Te agenda. ¿Ya? Entonces, ¿qué te motivo no por un escojo no consciente? ¿Qué es el reader por un nuevo estudio que es? Ok. A mí te expliqué más fácil. De pura que me espera que el fin de semana no está por comprender. Imaginaba por aquí. Mi te pisabo, ribomblachi, skibi 6 funcion. Bota skibi un locutor, bota skibi un presentador, polis, brandware, doctor, 6. Mi te pisabo, pone un cifra de 1 de 6 nan delante. Ya? Mi te un dao de mi man, mi te tire dao, anto mi te pisabo, tiene aquí. El número que sale, ribe dao, es estudio y bota base. Que você sente? Você sente que coisa não está paz? Você imaginava e dá o cai riba doctor. Então, a mim que está apresentando. Ok. Então, eu vivia, não soube não, está pensa algo. Já? Mim que está apresentando. Já? Você querer. Você tem informação global. Mas se você não conhece a pessoa aqui, quem está? Kiko é por si ou não. Por exemplo, você vira doctor,
porque bota visa tá doctor me quebira de uma conversação com um jovem bota pontre pero de como não tá começar com verpleegkundig pro mim desde a parte enfermaria não e a vrouw é assim não já já mas sinto que tu um cos com tá clope juist já como quebisa com o quebira doctor sim pero me bisa o baile enfermaria bota bisa me não com bem vou quebira doctor me bisa o fazer um trabalho voluntário dembario com muita nan com com menos recurso bem ajuda voluntário para me saber pero se da doctor me te vira então se a enan para me mirar inconsistência de escolha ok então a base de sei que cuco vou fazer bom não e não tá bem para como te disse eigenschappen e lo qual com um doctor por exemplo para referir e tem que passar que pessoa que se não é nota match. Ok, dus je zit aan mijn preparatie. Jij sí. Begeleidt bij het maken van de juiste studiekeuze. Daarna scoor je bon. Alleen maar kebisa. Daar heb ik een hele goede voorbeeld van mijn eigen zusje. Mijn zusje die is nu net 18 geworden, maar twee jaar terug ging ze naar open dagen op school in Nederland. Hè? Ze woont in Nederland. Kwam ze thuis en ik zat bij mijn moeder en op een gegeven moment komt ze thuis en zegt ze, ja, ik weet al wat ik wil worden. Ik zeg, oké, vertel, jurist. Ik zeg, oké, en hoezo wil je jurist worden? Want gisteren wilde je dokter worden. Hoe kan dat? Nee, ik ben naar die school toe gegaan en ze hebben me hele goede informatie gegeven. En ik denk dat ik dat wel wil worden. Ik word jurist. En toen ging ze weer naar een andere open dag. Kwam ze terug. Zei ze, nu weet ik wat ik wil worden. Ik zeg, wat wil je worden? Docent. Hmm. Ik zeg, oké, dus van dokter naar jurist. En nu docent. Ja, want ik ging naar die school en ik zei, oké, is goed. Dus ik ging met haar praten. En weet je wat het is? Ik zeg dit altijd en dat heb ik echt geleerd van toen de tijd met mijn zusje. Vanaf die dag zeg ik dat. Ga naar degene die er verstand van heeft en die jou dan ook echt kan helpen. Dus wat deed ik? Ik ging nadenken. Ik denk, oké, wie kan ik bellen? En toen zei ik tegen mijn zusje, doe die studiekeuzetest. Want Jelijn doet het in Curaçao en het helpt bij die studenten. Doe dat dan ook hier. Zegt ze, ja, en ik heb op internet zoveel studiekeuzetest gedaan. En ik kom uit dat ik dierenarts moet worden de ene keer en de andere keer dit. Ik zei, oké, nee, ik kom er echt niet uit. En weet u, dit is gewoon echt gebeurd, hè. Ik vertel niet zomaar een fabeltje. Ik belde Jelijn op. Ik zei, Jelijn, alsjeblieft, wil je mij helpen? Want ik zit met mijn zusje al 2-3 maanden. Vanuit Nederland bel je naar Curaçao. Ja. En dan gewoon via WhatsApp. Gelukkig is het gratis, ja. Hè. Kost je niks. En toen belde ik Jelijn op. En meneer, echt waar? Het duurde gewoon een half uur. En vanaf dat moment weet mijn zusje waarom zij is geboren gewoon. Dat is gewoon zoiets moois om te zien. Dankzij de interventie van Jelijn. Ja, echt waar. Ja, ze liegt niet. Dat is waar. Echt. Dat is waar. Maar voor de Hollanden. En toen was er een professie hier. Dat is iets wat ze zien. Ik denk dat ze waar zijn. Een studieloopbaan. Pero sigue un curso, no, en nota sina. ¿Qué te pasa? Porque tengo sina, yo moet leren luisteren. Ik zeg altijd luisteren met je ogen en kijken op zo'n Skype daarmee. En toen betekent escucha más je boom is. Kiko en moet je te bisa, kiko hoben te bisabo. Ja, en toen betekent saca e ore elemento nan e contrastan con mesta papia. En toen betekent confronte con nan. Bisa pero tende. Bota bisami. Ku e parte medisch, dat is gedeelte van medisch, vind je belangrijk. Maar ik wil geen verpleegkundige worden. Maar wat is het dan? Ja, want hij punt twee hoor, pero, oké, kiepoke men akinang. Dus wat ik zie, die saka e contrast nang e, en te ponen nang hun te kunnen, riba un rei. Bon, wat waro die train si pa wasie, en te abasit je zee tiki, wat de manier vormen een tractor, met lokaal ko e home to bisabu anto e namo to by link tin parikos ko to by link ei kiko ta bo kibo por verdad kiko ta e interes ki ta motivabu tu anto naturalmente poti wa mercado laboral ta mesi okay e sei na okay ik ga even voor een pauze commercial break en dan gaan we praten over wat jullie precies doen
wat de procedure is, ja. Wat de ouders nu moeten weten, wat, wat de studenten, de aankomende studenten moeten weten. Okay. En dat ze een beeld krijgen van jullie service. Oké? Okay. Televidente, okay? Nog een conversation met tres professional, tres gente muy jong. Kuta specialisa riba guiamento di boyu candidato kutu mube studia na Holanda. Uno ta Shelen Alexander Babu, si? Kutin mas ku 20 anos de experiência la kumisa na SSC, a SSC na mese, mas tinha conocer tambe 20 pico anos pasa. Anto e dos outro nan, ta di Holanda, ta di ek organisation Turangulu, nan tu dos di un background profesional de trabalho social. Anto não sabe o que acontece com o meu filho. Para preparar, para ir à Holanda, antes de ir à Holanda, guiar, laguelos, para o meu filho ter um êxito para sobrar. Venir a Chilena, visa, tur gente a vir no mundo para fazer uma profissão. Basta o meu filho ter um mindset, uma forma, um quadro de pensamento correto, bom guia, o meu filho te logra. Não vai nunca me ainda, quero que nós dizemos também.